Hallo Joyce. Hallo. Jij staat hier met een lintje, een nieuw lintje voor mij. Miss Elite Beauty Queens Nederland. Yes. Netherlands 2019. Dat je doet mee aan die verkiezing. Voor wanneer is dat gepland? 28 juli tot en met 2 augustus dit jaar is dat gepland. En staat er daar geen iets speciaal op programma? Ik weet sowieso dat we uitstapjes gaan doen. Ook naar het weeshuis. Volgens mij ook naar het gouvernement. Dat we die meneer leren kennen. Ja, en sowieso volgens mij zijn er ook iets van parties. En, oh, dat is het interessantste, precies. Tuurlijk is dat het interessantste, ja. Okay. Ja, absoluut. Maar oké, buiten parties zal je waarschijnlijk nog iets anders moeten doen, hè, op zo'n verkiezing. Wat is belangrijk voor zo'n verkiezing? Wat zijn de activiteiten bijvoorbeeld die je op die finale zelf moet doen? Ik weet dat we sowieso natuurlijk de galaronde hebben. Er is een nationaal kostuumronde. Ik weet dat we sowieso, volgens mij is dat 2 dagen of zo van tevoren, dat we zelfs een talentenronde hebben. En dat is voor mij de allereerste keer dat ik echt in een internationale verkiezing een talentenronde moet voorbereiden. Dus ja, dat is het meest nerveusmakende voor mij. Mag wel weten wat jouw talenten zijn dan? Ja, die weet ik wel. Dat komt wel goed. Dat komt wel goed. Okay. Zeg, wat boeit je nu zo om mee te doen aan een buitenlandse verkiezing? Sowieso, ik hou van reizen. Ik hou van nieuwe mensen ontmoeten, nieuwe culturen te snuiven en gewoon je daarin te mengen en zo. Ja, dat spreekt mij gewoon het meeste aan in buitenlandse verkiezingen eigenlijk. Ja. Wat is je favoriete bestemming? Tot nu toe, dat was voor internationale verkiezingen, dat was China geweest. Ja. En absoluut. Wat, en wat is je favoriete bestemming waar je nog niet geweest bent? Waar ik nog niet geweest ben, wauw. Zoveel. En dan moet ik toch zeggen, wat het eerste in me opkomt is Hawaii. Hawaii. Dat klinkt exotisch, hè? Ja. Dat past bij mij. Ben je een exotisch type? Ja, absoluut. In welke zin? Gewoon leuk, gewoon je haren los, het zout van de oceaan in je haren. Bloemetje erbij en af. Cocktail, kokosnoot. Ja. Exotisch. Ja, gewoon genieten van het weer, van het leven. Ja. En laat maar doen. Ja, precies. Ja. Ja, dat klinkt goed. Sowieso. Okay. Zo'n verkiezing in het buitenland, hoe vallen die meisjes eigenlijk mee? Want dat zijn toch allemaal meisjes die van heel de wereld komen. Hè? Dat zijn inderdaad heel veel meisjes die van verschillende landen inderdaad. En je merkt gewoon... Iedereen heeft zijn eigen temperament. Mm-hmm. Dus ja, er zit echt van alles tussen eigenlijk. Ja, hoe gek dat je het kan voorstellen. Kan je nu zeggen van, sommige meisjes zijn altijd, die van China zijn eigenlijk altijd zo en die van Japan zijn eigenlijk altijd zo? Nee, want ook echt hun hebben echt hun eigen karakter. Dus ik kan niet echt zeggen van dat land is zo, dat het land is zo. Nee, dat kan ik niet zeggen. Wat weer is het daar nu eigenlijk? Want dat is Rusland, denk ik, of zo. Ligt inderdaad kort bij Rusland. Maar ik heb zo af en toe eens inderdaad op Google opgezocht wat het weer er is. En het is eigenlijk hetzelfde als hier. Ik had het koud verwacht. Dat iedereen mij dat ook altijd zei. Maar ik hoop gewoon dat we echt gewoon topweer hebben, zo 25 graden. Het zou gewoon ideaal zijn. Ja, oké. Okay. Nu, als je zo meedoet aan een verkiezing, wat zijn dan volgens jou toch een aantal aardige kwaliteiten die je best in huis kan hebben? Daar ga ik sowieso voor. Je moet echt jezelf zijn. Mm-hmm. Echt jezelf zijn. En ik ben ook echt iemand die zoiets heeft van... die niet in competitie echt met anderen gaat, maar juist in samenwerking met. Mm-hmm. Dat ik ook de anderen wil optrekken. Dat iedereen heeft zijn onzekerheden. Of dat nou om uiterlijk is. Of dat nou is om voor een groot publiek daar te staan. Ik vind het gewoon heel mooi gewoon als je gewoon jezelf kan zijn en gewoon anderen optrekt. Ja, dat vind ik kwaliteiten van schoonheid. Ja. Als we nu jou beter zouden moeten leren kennen of willen leren kennen, wat zouden we dan zeker moeten weten van jou? Ik ben een heel erg diepgaand persoon. En hoe ik op het podium overkom... voor een camera of wat dan ook, dat is maar een stukje van mij. Dat is echt maar een klein stukje van mij. Okay. Dat is echt zoveel meer. Okay. Super. Wij kijken ernaar uit om dat ooit eens te leren ontdekken. Ja. Te mogen ontdekken. En dat zal vast gebeuren na Elite Beauty Queens. Ah, oké. Okay. Ja. Goed. Absoluut. Okay. Hopelijk win je daar de finale en
En dan zien we nog wel, hè? Ja, ja. Okay. Ja, ik hoop het. Okay. Ik ga mijn best doen. Oké, okay, super succes. Ja. Hè. Dank u wel.